Er was eens een klein meisje. Ze heette Nathalie en woonde met haar vader en moeder in een heel fijn huis. Behalve haar speelgoed, haar poppen en dieren, bezat ze een grote bruine beer. Zonder dat ze het zelf wist, was deze de knapste beer van Nederland. En hier begint ons sprookje. Nathalie, kun je me horen? Ja, rode beer. Wil jij mij dan even achter de piano zetten? Kom maar. Nou, toen ik zo'n heel klein beertje was, net zo klein als jij nu bent, heb ik piano leren spelen van mijn baas. Ik zal het je laten horen. Eventjes aan de andere kant, Nathalie. Ja, juist. Ja, goed zo, goed zo. Hoe kan ik je beter zien? Nou, kom eens eventjes hier, kleintje. Ik geef eens even een zoentje. Goed zo. Nou, ga je lekker slapen, hè? Zo. Zo. En dan ga ik ook fijn een tukje doen. Welterusten, Nathalie. Welterusten, lieve beer.